Uno forgiti tak Tamara de Baca. Tamara de Baca. We streven af naar een gewelddadigere Suriname. En ja, we sabi eigenlijk soort zeeweer belanden. Maar if me moest arki den boy disi, zou mijn bedrijf verleden, dat de boy disi taki gewoon taki we streven af naar een hertra Surinaamse samenleving. En ik ben nog niet klaar, dus ik moet nog even wat noteren. Nou, eens kijken. Nou. 31, 63, 74, 49, 1339. Dat is het appnummer. Of als je wil bellen, mag je bellen, maar ik weet dat Surinamers niet graag bellen. Maar alleen maar appen. Dus jullie zijn vrij om te appen en om te bellen. Natuurlijk moet ik me haasten om even dit nog even af te draaien. Aha, ja. We gaan het zo hebben over Benny Miranda. Het is muisstil. En dat is een kwalijke zaak. Ja, ik ga het even halverwege moeten laten. We 4 apina. Alamang, 4 apina. En noamang, alamang sa Euroko. Ay tranga voor de café no dala. Maar natuurlijk heb ik straks een gast. Dat is een gast, een mevrouw van de BEP. En die ga ik straks een mooi gesprek mee hebben. Maar voordat ik verder ga, was dit even niet in de planning. Maar natuurlijk is het belangrijk dat we even bij stilstaan wat er is gebeurd met onze dierbare Surinaamse broeder. En het spreekt voor zichzelf wat jullie hebben gezien. En ik keur het helemaal af. Dat die tegenwoordig in een mantak vrij moro. En dan word je aangevallen. Nou, hoe sap dat mijn bedrijf altijd om de pokufu samakanenge. En a samakanenge, seref betaki, in een kiwa etnische groep, mag die in kondre. Dat betekent taki, fasanisi met Benny Miranda. Efu, u stem volmacht die abab, unoma draai na kondre. Smau, vedes reflect echte man. Suriname no abiwa etnische partij nodig voor draai akondre. Suriname abi een multiculturele partij van nodig voor draai akondre zonder etniciteit. En dan kan streven af gona richting Haiti. Pe blakamang e kier blakamang. Pe blakamang e gi blakamang mankeri. En asandisi samiti brada Benny Miranda. De man die dua lagi sandisi. Abrudu di purna masking. Abrudu dati yo paifen yuserevi. En meestal de man dat in Espans am sanga de familie ding. Maar te ayuru doro gideng. Dan fosi den o memre na dei. Die de bedoeling trouwen wa ogri. Mi even een kwalijke zaak taki. De man mishandel Benny Miranda. Wins fa taki, wins fa. Allemaal ben me voor taki. Ja. En dan mi hier een voice taki. Ade de security man. De man zei doe beveiliging die bravo. Na de man dat hij doet. Wij meneer sabi if me moest bribi a voice dat hij.
Maar mi het neem aan tak amani tak a voice drape. Aman taking na aleti fasi. En if na dati. Dag dag iedereen, goedenavond iedereen. Sorry, ik heb jullie niet gegroet. Sorry voor mijn onbeleefdheid. Ik corrigeer direct. Groet iedereen. If na a maniri dati wo abi dan mi even een kwalijke zaak taki. If na disi abob op presteer voor lever 2026 en voor gideman volmacht. Ugi san toki ba 20 zetel, lukusa dedu. San toki VAP en roof akondre in combinatie. De man is just abob, maar abob doet hard mee, de mij voor akondre. De mij roof akondre in combinatie. Tapu hoog niveau VAP, de mij nakkasa. De mij verrijkt des revi. Dat betekent taki, if u abob muskona machti, dat de mau kier blakaman. Do kier blakaman, voete blakaman taki tap de leti, taki blakaman kier blakaman nyam blakaman. Dan a kier do kier blakaman. Au de wan trafasi, ano de taki do furu money, ma do kier wi blakaman. Fu diwe taki fu leti. Because abe de soko ba taki blakaman se blakaman. Diwe tibang. En dat na probleem fu blakaman. Ningre. Fu guasi ko. Da go leli. Da go leli fu sabi fu libanga usama. Guasi ko. Da go leli fu sabi fa umu duanga u people. Na usama fa umu trochi deng. Fu ka de wang. Fu go leli fu sabi fa umu lobu sefi. Fu go leli fu sabi taki disami bala wins fa tang. Uko utaka toli da toli kaba. Mayaka na kama so. Ya ipulu bulu na wasiking. Amadi pula bulu na wasiking. Believe me. Anoli bilanga. Te a bulu sevi. Ta no kumuta yusiking. Au kumuta ifami. Au kumuta ifami. Do pai butu. Do paka butu Wanti. A fast familiar voice dape. Da komota de aboppers. En dan me kere af en voor abopper. De bezig voor broko abop. Da i broko bravo. Because ik koyere taki na security man voor bravo. C'était asanisi. Maar natuurlijk mi brada bani karakti. Alas makan go pawani ti da famiti da de dosu. Anatrobi an se ide. If I dansi de un sabi fu leli fu libanga o sefi. Sa weti man eteke kikta u tapu e lafu no. Taku luku de ba akaman. Luku sa weti man du ini trakondre. Sa de duna Haiti. Sa de duna Burundi. Sa de duna Boko Haram. Sa de duna Zuid-Afrika. Tide na de ba akaman o malibianga de sefi. Na se sani e sasa na no. No dia de erg. En na de tomisi erg taki. Bakaman. Busukonde sama. Wa malibi mo anga usrefi. Tawa ta e play hebikele. Gwasi ko. Leli de pikin fi. Fadem libanga trawang. Mano leli de pikin fu kiri trawang. Meshi film da pepe bakaman inaki bakaman nga sitong. Bow. Na so leli a heri een verdraagzaamheid onder blakaman insranang a klari bikasi asani de mai kari money na gududu mankeri dat te a blakaman weer wan goat keti dari ketaki adin wan ta weer wan goat keti alemo volenga go to dari ketaka adin wan paramari bosu of adin wan dieren tuine megeleke wan kesi Yum de gewoon normal. Luku de ni sani de nako me money danda. Na inako de nanda. Sa irike de do de irike de play heavy kele, irike de poti de go to gide TV, irike de wakanga bigi go to keti. De gewoon normal. Ma unu leke baka ma umuse de leke kesi.
Muse deleke yapi. Muse so sefi. Taku ay miabi ma inabi kaka. Ine se sansa yabi na you na in bij 4 pe go dat yabi voor eeuwig leven. Sabi daw. Umustapa nga sanati. Uno teki bravo leki konu tak bravo disi. Baka 2026. Daim look wefu abop lasi daim look ef bravo luki. Daim look wef bravo dai luki. Baka 2026. Daim luku. Daim luku wefu abop wini. Abop ka dai ni regering. Efu do dai luki. Datena tu kirus revi kaba. Aten dati u klarus revi kaba leke denge. Uno masabi ete takum kwawa no. Ana libidat na iwoko. Desmari duasani nanga Benny Miranda de laf. Ye nakama baka. Wie stak fesi nom nakama fesi tu. Asana taki we politik na politik se de sokoba. Te politik de te you wan carry politik. Te you no wani kisi fire. Ya mungo ini politik. Te you wan kisi strak ayedi. Ya mungo ini politik. Te you wan tronsi koutu of surdati. You know one de shooty bow. Ya mungo asu koutu. Ya mungo asu dati. Te you know wani wan suma taki toli. Da you know mungo astrati. Da you know kari suma kwayosu. Da you defi you wan. Verstaan? Sra maka nenge. Busikonde nenge. Poto nenge. Saib sanga uno man. Saib sanga uno man. Wie sabe de wan hun stani no wo keuren buntu. Lek fare ma me mesanda la hun stani boy. Mi no wo keuren goed toe. Geen ene vorm van criminaliteit. Mine teke. Want zo kan douanga beni do kan douanga mitu. Maar we nou vergeten jezelf tiki de nakaweti fo o nakabaka fo tu. Asef tiki di nakaweti fo o nakabaka fo tu. Ha, you believe me sa metagi. Metakanga de buskonde sa maere. Uno meki bravo kolunu. Bafo na masete next go. Ufulu tu mwisi. Fu bafo sorgu no ano masete next go. So they want defende o piki money, piki ndisi, piki ndaki wa wasaka leisi. Ano luki yere. Ukabanga dong. Teino uroko ino yang. Sda also wakti bravo. Sda also wakti mi dat mi o sende wa money dai. Ya fende a money. Waki punsa meta iguna na so ngar meta kanga we. Astrana people. Daarom make me loba poku voor sama kanenge. Unom giwa so groep. Leiding in Akondre. Want efu gi so groep leiding in Akondre de man die daar lok toe om misbruik desma ondro. Fukan goesref mankeri. Mine besen so ete ube libile ki baradanga sa. Uka taki da u verdraag da u liben pot de. U libile ki baradanga sa u serefi. Alibi terangakba tekir dari Miranda say rekidu. Watrawa do kombaka do puri apa situ. Mi ekera sanis af brada. Demandi dua sanis. Demandi tarengo. Krasi de gogo. De krasi de kakalashi. A Benny Miranda.
Na people fusra nang, a piki fusa nang. Because if you do asani siya nga wasa ma isana, da ya no sana man, ya no buskonde sama, ya di dibi. Ano boom. Tok, waman di na mak mo pa itak kondre pekmen, o chap bruya ondro de sama. Ama no ma fetile resref moro. Ama de helemaal gestrest, ama no ma gwe. Heb je ama dan asma probleem. E ook tu een probleem. Ano ma go no wa sei. Chane free ala sei. Bro chitore taki bravo no mango. Begrijp je? Maar dit laat niet. Dit mag niet. En dit laat ook niet toe in onze samenleving. Wie is binnen de eens na asa beni miranda itaki? Liba ma me kama taki. Ama no fasyu. Maar na bravo heeft taki muisjes en luisters toch? Na bravo heeft taki asana in de assemblee. Over luisters en muisjes. Na bravo heeft takasani. Na so we teki mofo taki we taki we taki. We taki we go we taki go we taki kong. Zoals mij tak me kos bravo. Tanga no ete 16 de. Mine kos bravo no walesi. Maar me taki bravo no ma sete next. Dat me taki wel. Ano ma sete noti gisana. Dat me taki wel. Maar no kos bravo nooit. Sap zei de. Omdat na misra na brada. Maar me mag tegi gewoon taki bravo no ma sete noti gi. Bravo no ma do noti gi. Au teki yali. Fu bravo sete san yala de buskondre sama. Dus mi nai kosi bravo. Maar met taki gewoon bravo no ma sete next. Next a no ma sete. Dat hij wel met taki ya. Te you no one odo di no mbouw yosa sei passi. You na partijleider. Hoge bomen vangen veel wind. Heibong en vangen boomvoeren winti. Isabi dan? Te bravo bekong. Leksa betaki en na canapé. Na de trasma. Vanaf het begin. Da betaki. Do zit een grondrechte vraagstuk. Da bravo. Da je bevindt me. Te je bezette. Da je bevindt me. Te je bedoeng. Da je bevindt me. Maar we zitten niks die binnenland. In 3 regeringen is dong. Niks je no zitten. Dat je bo vind me. Dat mi bo join ni abob. Dat mi bo join me. Ano bravo mi bo join. Mi bo join a partij. Maar te je no zitten noti. In een kan verwachten mi dat mi wakai bakale kwan kou. Want mi ne hoor kou tere. Mine hoor koutere. En daarom ik me vind aan die een kwalijke zaak. Mine keuring boom. Mine keuring boom. En mo bige taki. Alla desma die de mi vriendenlijst. De kos ben niet miranda op de ventaka bonge die de pulbulu nesking. Mi op blokkeru. Een woman die deed niet vriendenlijst aan mij. Akosi ben niet meer aan het kabong. Mi op blokkeren gelijk. Op brief met tegen. Dat je nacht deed mijn vriendenlijst moro. Me blok je direct. Gewoon onthouden. Een woman die met haar en baka. Die kosi ben niet meer aan het sap pasangin. Bunging. Ik kan bekritiseren man. Maar even. Pure na imo foto kaya ide mi vriendenlijst of ina de mi vriendenlijst ik contact mi wall conscriptie me blokkeri me gelijk op Facebook. Bring me. Nou een kwalijke zaak. Wie is bij de Ronnie Brunswijk? No de woman Soet Brunswijk. Met dat kwansani. Dan mi bo neem de kwalijk ja mi bo tak toe in kan keer mi brada. Lekker oorlog sam zijn naar binnenland.
Me bo kritiseer branche ik ja. Want na mi brada nga mi sa. Di las libi dape. Dan me bo kritiseer ja. Dus de was maar bo zoet bravo no. Da no sabi. Da asmana ti mi bo betang en tuto ya. Momange bo fet tu ya. Want na mi brada. Na mi ser na brada na so leri. En na so kweki tu. Mine keuremboe. Met deze ben ik meer aan mijn wensen heel veel sterkte. Mine ook dat ik kies complicaties. Maar mijn wensen heel veel sterkte. Mensen dat we gaan atrapisi, want dadelijk mijn kara dame kon hij niet. Mine horen toen ze lang atapadisi, we gaan atrapisi. Atrapisi tap samogo. Mensen, we gaan vallen diep ik aan hem, ja, biefsla want toestaan over. Maar mi wani actie aandacht namens Amma voor Abchindisi. Mi wani actie aandacht voor de overheid. Abchindisi sande dape. No abchi fu Nikeri. Abching no abilanga if hesbiting. If u hesbiting anofeni yepi. If mi be abi anomar fu bravo, mi bo bel bravo. Maar mi sap tak omen abo poshe luko. Amma fapchindisi. Abchinde niri feng. Wam de ne woro komora. Awam de niri. Kon de pchise sribi anomak kistum si fursani. Medikasi. Maar if abchindis no gehesbiting. Nap dorosei kondre. Gosuku yepi. Dat je niet zo last libi. Maar sabi vind je morgen erg. Dat je. En waar rekening nummer de voor Amma. Want Amma moest vind niet toeteken. Fugangwa dorosei kondre. If mi bede bij machti. If mi bede bij machti. Mi bo jepa vrouw. Maar mi de bij machti. Maar. Overheid. Fusranang. Arkibo mensen. A minister betaki. Alles is in place. A minister voor volksgezondheid. En a minister voor volksgezondheid betaki. Alles. Nierdialyse. Al moment die dat die operaties kan vinden plaats. Alles is in orde. Maar zij het dwang 25.000 SRD's aan staat in Giu. Voor qua buitenland. No one say man gwang in this one sneezy. Ino mangi. Wap kinso money thing. Ano sorry. Dat de man gi afro. Wap briefie. Dat die akan go samel money in huis aan huis. In Stranang. Fu hala money op. Fu sene piking wa buitenland. Vrouw je bel me vrouw je kri. Afro bel me afro kri. Want mina bi enige op ching. Mina wan last met ching. Maar ba briefie jaso. Pe a besluit dit aki. Politie voor Nikeri. Egi. A mama. Toestemming. Voor go waka begi huis aan huis. Voor a kampai. Want ticket go gen ching naar buitenland. Voor hem ching kan vinden betere. Maar actie pets gayadin. Eenmaal VP jepisma. Actie pets gayadin. Pets gayadin. Meki. Send me one messenger one me WhatsApp no tomorrow. Voorlopig. Tapu a numero, sa mi be poti in a chat. Me kan send me een bericht tapu a numero 0031 63 74 91 339. If once man kan schrijven pot dape, dat die pets ga din teki contact na mi. So is biting. So is biting. Because he apikini si nabila ngamoro. If anok moto
Fos eind van mundi si uita kondre a mama en lasse peking. Ja? Even pet geni a pota nummer die sigim dape mensen. 31 0031 63 74 91 339. Dis bij de Ivo a pistori die sitaki. Amma de ter einde raad no. Amma de ten einde raad. Dus somme begono fu uka yepi fu charatori disi kon ino bonfar water gi amma. Moro dan dati mileki Sernamborgu Minomandu en fu des manati beka yepi dan a yepi dat bekan kom. So, we godoro na atrapisi. Brada nga sa mabim kopje so snel want die minawani lasi aspraak na atradamo. Maar disi minawani meki asani sipsa uno atori disi. Want dat is bijna is alleen maar even ingevlogen. En asani si minabewan make-up saunu. Wel, we gaan tapu atori fu a vice-president van Kondre. A vice-president fu Sranang Ronnie Bravo. Asa saya doet dape. Jullie vice-president. Jullie mag doen de sandis. Je tak inap goud concessie toch. Je tak inabi goud concessie toch. Inabi go to consensie. Dat je taki. Maar je overtreedt een wet van corruptie. Je overtreedt een wet van corruptie. VP, je overtreedt een wet van corruptie. En dan heb je een voorzitter voor de assemblee, Marinus B. Meneer Taki Marinus B, met Taki Marinus B. Uno ma abi respecti moro gi uno parlementariërs. Uno ma abi respecti gi de moro. De mano ma sete next. Uno ma abi respecti gi de man saitaki de tir kondre. Uno ma abi respecti gi man sai do corruptiehandeling vanaf dag 1 van inauguratie. Da Marinus B. Ja, Marinus B. Ne roep a regering tot orde. Alla de salis heb sa ondre ai. Ai shiden. Da Marinus B. Ne roep a regering tot orde. Marinus B. E luku de sandisi da yunu na partijvoorzitter. I abi wan partij kanapei ala de manate snapu da de mai luku. Dat betekent dat je 2026, 25, 26, if Bravo muskwanda ma, srana klari godoro, srana klari ba apchiso sande, no demoro. Disi de mai sorry dat die wet en recht wordt vertrapt en dat die wet en recht no tel moro. Na brokobana, brokobaskita. Knockout. Brokobana, brokobaskita. Wan VP sa mus gi voorbeeld gi a kondre. Wan VP sa mus gi voorbeeld gi a nazi. De is dona pe je PTV. Wat is je go to? Je sabi taki na corruptie. Je sabi taki na maar teki gifte. Te teke nondro. Maar je teke gewoon piebosu in Espang. En dan heb je een parlementariër, dat is parlementvoorzitter. Marinus B. a derde man van Kondre. Dan man roep Ronnie Brunswick tot orde. En man roep a regering tot orde. Dat betekent dat je abop no man draai Kondre. Want criminaliteit, de ondersteunt criminaliteit. De ondersteunt corruptie.
Ding Otang ondersteunt alle vorm van verruwde criminaliteit. En van VP Fustranang zijn excellentie bravo Ronnie Brunswijk. En meke de fout die zie. Aan een fout, die snap bewust aan een fout. Dat betekent dat je yo chasranango lasi moro. Yo chara people Fustranango moro fara. Pe den deke ba pe santoki nanga yu. Nanga NPS, nanga PL poteng. In de foyari. Daude moro ergi. Aude moro ergi. VPU na kan dua san disi. Disi na vertrappen van onze Surinaamse grondwet. Dit is het hooghouden van corruptiehandelingen. En dit is crimineel gedrag. Meneer, dank u dat crimineel. Want soms maar nee verstaan zijn boom. Meneer, dank u dat crimineel, maar dit is crimineel gedrag. Want soms maar van don diakba. Tere verstaan hij ook de simoko. Sade no mosu simoko. Ja, het is crimineel gedrag. En je kan deze dingen niet vertonen. Je kan deze handelingen niet vertonen, Ronnie Brunswijk. Dit heb je niet aan het volk beloofd. Jullie hebben al gelogen. En dan laat je zien dat je hebt aan de Surinaamse rechtsstaat. Je laat zien dat je hebt aan de Surinaamse, een goed Surinaams government of goed Surinaamse, een VP die voorbeeld moet geven. Je laat gewoon zien dat jij zegt, ik ben boven wet en recht en ik ben machtig. Maar 2026 weet het Surinaamse volk dat als wij hiervoor moeten kiezen, naar Brokoba skita. Alasane tel. Sopinyangwaide, alasane tel. En hiervoor moeten we waken dat we niet verder gaan zakken in het niet. En dat wanneer je thuis bent, dat je ook nog beroofd wordt. En ook misschien nog door politieagenten beroofd wordt. Of door militairen beroofd wordt. Want onze VP en consorten zijn alleen maar uit op rijkdom. Onze VP is alleen maar uit op rijkdom samen met VHP en PL Pachaya de Hoer. Ik ga me even haasten om Ronnie Brunswijk ook aan te spreken. Santoki wil de motie van wantrouwen laten indienen tegen de nota Forswijk. Bravo! Contact gelijk kom met jou. Je bent ziet ook een Pan-Amerika case toch? Pan-Amerika case toch? Zou je bij op een move Bali? Je know stem mee eens tegen in staat van beschuldiging van VP. Voor een vice-president, sorry. You know, doe mee. Maar wel, je ziet dat Santoki, een keer onblaka people, een keer abappers, omdat de wani GBB. Ik haast me om te zeggen, dat die Jube Dama die betakino, stem eens. Voor Poti Santoki in staat van beschuldiging. Luku sa doe. Luku sa Santoki edu na de nota Forswijk. Her sinds voorjaar ba. VAP ek gi a Bob Mankeri. Utakatori fade. Dat op de klap op de vuurpijl dat jullie keep VP, je taki you no gi, you no ondersteun. Maar wel, VAP is het kravanagi abop. Zij sang VP. Fawaka. Daarvoor ben je wel goed om Chandrika Pesat dan Toki te beschermen
maar jouw eigen mensen van jouw partij niet te beschermen. Want als de rechter zegt dat alles in goed government is gegaan, van grondaanvraag, wie zal go snel, wie zal monignano wamanoshi. Maar anoka desotaki, you etaki, Brunswijk, you ne verleen medewerking voor Poti Chan in staat van beschuldiging. Maar wel Chan en moedig trasma aan voor Poti de Nota Forswijk in staat van beschuldiging. Jullie zien dat wasan hij woko. Asine shita kane wroko. Voor jullie kaba de mij sutu aba. Voor jullie kaba de mij sutu aba. Pan-America case yo jopo gifepe. Sam gifechan. Sam sa sayanga chan esete. Sa yunanga chan esete. Taki de apopors san de ini a parlement e kisi slaka dedi. Sayanga chan esete. Apopors di di na parlement. Di dabaka apop. U opo ai. Sa Brunswijk kanga chan esete. Sade sete. Brunswijk je seli de samafi gi chandri kapasat santoki. Saye du. Saye sete na chan. Dat die abop no sabida maar wel abop de abopers e kisi aanval voor VAP. De minister e kisi aanval voor VAP. Maar de showse, ik kies die aanval voor VAP. De mij achtervolg, maar de showse, pa mij go. Kanape, uneyere moro. Ala de mij vrede. Saye sete. Tegi de people saye sete. Nanga santoki. Saye de mekie bescherm santoki. Saye de mekie bescherm you brada. Sane duen boom. Dat uwan sabi. Want aan elkaar desotak you lop you mano mono moso. You loba mano mono chow. You loba mano mono chow. Dat is smart dat de kier de samafi. You loba mano mono so chow. Na omdat je tekenen is aan die puur den go to puur je corruptie je chibri chan isabitori fu chan je kibreng maar de sanda let opu de sanda let opu saipsa no era mi brada mine keurig goed dat you ek kibri santoki. Dat santoki kier den blakamang. Dat de gwanga money. Dat je voor reik you selef dapat apsei. Nanga wa tup chiwang. Nanga wa klik yo. Bus kondres nou opo ai. Sranang u opo ai. Want ano nooit ete missie in Israël politiek. Taki de mai kibri den selef so. Je san openlijk asane gebeur. Toch je taki. Santoki mino. Stem eens. Voor stel Santoki in staat van beschuldiging. Wat gebeurt er met jouw vriend? Dat vraag ik me af. Heb je hart voor Suriname? Heb je hart voor dit mooie land? Heb je hart voor het volk? De smokkelaars die vieren feesten. Heb je hart voor Suriname? Heb je hart voor dit mooie land? Ai, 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 ai. Ai, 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 ai. En als we verder de nieuwsbladen lezen, dan zegt de IMF dat deze regering in 2026, 25 nooit meer uit de crisis
of tot die tijd niet meer uit de crisis zal komen. Ja, en dat is een kwalijke zaak als IMF dat zegt. En IMF zegt dat Santoki Ronnie Brunswijk beschermt en Ronnie Brunswijk Santoki beschermt. De IMF is niet gek. Wij hebben het niet geschreven. Suriname Herald, die publiceert het wat de IMF zegt. En toch zeggen ze tegen ons dat IMF zegt dat ze goed werk doen. Nou, ik weet niet of het goed werk is. Maar mijn kleindochter, die zegt: opa, is Brunswijk gek? En waarom laat Brunswijk Santoki hem misbruiken? Dat is wat mijn kleindochter mij vraagt. Mijn kleindochter van 7 jaar, opa, waarom laat Ronnie Brunswijk zich misbruiken door Santoki? Houdt Brunswijk van Suriname? Want ik hou van Suriname. Een meisje van 7 jaar, die volgt al de politiek van Suriname. Omdat ze dicht bij haar opa is. En die opa, die leert haar het verschil tussen goed en kwaad. En deze twee mannen zijn de slechtste combinatie voor Suriname. Zijn de twee grootste rovers van het land op politiek niveau. Als wij dit zo mogen zien. Want het moment dat je elkaar beschermt en je laat het volk vergaan om jouw rijkdom, om jouw zak te spekken, dan ben je een misbruiker. Dan ben je niets anders dan een rover. Ik analyseer die dingen. Omdat je me daar naartoe stuurt om dat te zien. Je laat mij zien dat je de wet niet respecteert. En wie een wet niet respecteert, is geen leider. Is een misleider. En daarom zeg ik, laten wij overgaan tot het volgende item. En ik ben nu op een andere tour. Ik ga met de middenklasse, bovenklasse discussiëren. En weten hoe Suriname ervoor moet staan 2025. Want de jongeren tot 31 jaar, de generatie van nu, die bepaalt. Ik ga mevrouw Liola vragen om voor mij een verzoek te sturen, terwijl ik bezig ben deze mensen het leven niet zuur te maken, maar wel te zeggen hoe het hoort. Mevrouw Liola, wil jij mij een verzoek sturen? Want het kan niet zo door blijven gaan. Het moment dat wij als Surinamers dit nog accepteren, dan zijn wij bezig elkaar te vernietigen. Ik ga even kijken of ik haar zelf kan bijhalen. Even kijken hoor. Even kijken. Ik kan haar niet zien. Misschien komt ze zo. Misschien moet ik haar even bellen. Kijken als zij in slaap is gevallen. Even hoor mensen. Dan gaan wij gewoon verder. Ja, en u moet die telefoon zodanig op een... Oh ja. Hier is het bijna. Oh, Migado. Middag. Het is 2 uur. 2:10. Even hoor mensen, ik doe iets. Ja, kunt u mij een verzoek sturen? Goedemiddag. Goed. Oké, ik kijk hoe ik dat Even hoor mensen. Je moet gewoon even op de 2 poppetjes klikken en dan mij een verzoek sturen. Goedemiddag. Oké, ik kijk hoe ik dat
Die mevrouw die komt eraan. En dan gaat er een lampje bij mij branden. Of je moet wel ook even in de live komen of wat te zeggen. En dan kan ik je wel zien, denk ik. Je moet even... Ik kan u niet vinden. We zijn allemaal vrienden van elkaar. Terwijl de mevrouw binnenkomt. Maar ziet u die live wel? Ja. Die mevrouw maakt er klaar, mensen. De mevrouw maakt er klaar. Terwijl die mevrouw er klaar maakt, gaan wij hier even verder. Als jullie met mij eens zijn, dan zeg ik van dit is niet waarover wij in principe verder moeten gaan discussiëren. Omdat ik vind dat Suriname beter verdient dan deze mensen. Jullie kennen dit verhaal. Ik ga dit even hier zetten. Jullie kennen dit verhaal. Vorig jaar heeft Ronnie Brunswijk dit ook gedaan. Dat die mensen moesten zweren. En dat ik ook koti sweli bakanga de sama. Ik ook koti sweli na de sma baka. Fu de sma tel taki. De sma moest doen sa ewani. Je kan gaan in een partij dat je moest doen sa voorzitter waitaki. Dat is maar naar best naar oeleki pikilamatjes. Ja, wij zijn Abba. En we Arki Alasani. Oké, die mevrouw is er. Ja, ik ga het accepteren. Toevoegen. Wacht even hoor. Ik moet. Migado. Ano kan toch? Ik ga even weer. Die mevrouw die had een verzoek gestuurd. Je moet het nog een keer versturen hoor. Je moet nog een keer het verzoek versturen. Even een voice sturen. Kunt u het nog een keer versturen? Want het is niet doorgekomen. Ik heb het wel gezien, maar het is niet doorgekomen. Mina sa if na Jazz de mij Jazz Satori. Want, oké, ik ga haar toevoegen. Zo, je kunt het accepteren. Je kunt nu waarschijnlijk accepteren. Mevrouw, ik kom mensen. Want, if me moest bribi, sang, meneer Oosburg taki. Dat is mijn jens des maar in Suriname voor de man ko live. Ik heb u wel een verzoek gestuurd, dus je moet even accepteren. Mevrouw, ik kom, hij zit in Sani. Maar terwijl mevrouw zit in Sani, toch? Dan weet je dat Suriname gaat steeds verder achteruit. Steeds achteruit. En ik denk dat de mevrouw binnen is. Bent u er? Ze moet deelnemen. Oké, daar ben ik. U bent er. Goed zo. Mooi. Heeft u wat iets helder licht achter u? Of niet die zonneschijn achter u? Ja, laat maar, ik ga mijn raam even dicht doen. Even. Ja, want die krijgt een doppelbeeld.
Oh, ze is weer weg. Ze gaat de raam dicht doen. Hij is zo weer weg. Damn. Je gaat het weer proberen. Je gaat het weer proberen. Raam even dit. Ja, niets meer doen aan die telefoon, hè. Ja. Uw gezicht een beetje meer omhoog. Ja, u ziet er perfect uit. Ja, Ja? oké. Ja, goed zo. Oké. Goedemiddag. Goedenavond hier, goedemiddag daar. Hoe gaat het met u, mevrouw? Spreek ik het Ja. goed uit, Lina? Ja, Liola. Oké. Ik ga u de gelegenheid geven om Suriname te groeten over water en over zee. Tot in Amerika, tot in China wordt u gevolgd. En mensen hebben gezegd, wie is die mevrouw? Goedemiddag vanuit Suriname en goedenavond daar. Ik ben Liola Tamin en ik ben gewoon een Surinamer hoor. Ik ben jurist van huis uit en ik sta op het punt om in de politiek te stappen. Ik ben verbonden, ik ben lid van de politieke partij BEP en van daaruit wil ik een bijdrage leveren aan politiek Suriname. Mooi. Hoe oud is mevrouw Liola? Je mag mevrouw niet vragen hoe oud ze is, maar de Surinamers willen weten toch van een jonge Surinamer en hoe oud is deze Surinaamse Liola? Ik ben 38 jaar op dit moment, maar later dit jaar word ik 39. Ik ben echt niet zo jong als die mensen denken. Ja, maar u bent wel van de generatie van u. Jawel. Oké, dus u heeft heel veel ontwikkelingen meegemaakt. Ik wil, voordat ik eigenlijk naar de vragen ga, u zegt u bent jurist, maar voordat u jurist bent geworden, hoe heeft uw loop, uw studiejaren, vanaf uw jeugd, hoe is het geweest in Suriname? Totdat u eigenlijk jurist bent geworden. En dan gaan we verder naar de andere stappen en vragen. Ja. Oké. Ik ben in Paramaribo geboren, maar mijn eerste herinneringen zijn van het binnenland. Ik ben in het binnenland opgevoed tot de leeftijd van 10 jaar. En daarna ben ik naar de stad gekomen, waar ik vanaf de leeftijd van 11 jaar de tweede klas lagere school mocht volgen. Oké, dus maar toen u in het binnenland was, toen u naar Paramaribo kwam rond 11 jaar, had u nog geen onderwijs gevolgd? Ja, in het binnenland had ik onderwijs gevolgd 2 jaren. 1 jaar op de kleuterschool en 1 jaar in de eerste klas van de lagere school. Dus toen ik in de tweede klas kwam, ik dacht, ik zat een maand in de tweede klas, toen gingen de deuren van de school dicht. En ik ben daarna niet weer naar school gegaan tot ik weer in de stad was. Oké. En wat heeft u gedaan vanaf de tweede klas? Hoe is het gegaan met, want ik neem aan, je komt uit het binnenland, scholen zijn gesloten, scholen waren niet optimaal, maar je moet nu in een nieuwe, andere samenleving eigenlijk gaan opgroeien en gaan studeren. Hoe is het eigenlijk voortgegaan? Zo, het was een heel andere wereld voor mij hoor. Even, u mag praten hoor, want mensen willen weten wat u straks gaat drijven richting de politiek. Ja. Dus van het binnenland uit naar Paramaribo voor de eerste keer was een heel andere wereld. Het was een heel andere situatie. En het ergste, of laat me zeggen, het uitdagender was een heel andere opvoeding. En de school in Paramaribo. Je komt uit het binnenland, je praat geen Nederlands, uitsluitend Okaans. Ook daar op school heb je niet echt Nederlands geleerd, omdat soms, weet u, om de leerlingen in het binnenland tegemoet te komen, in die tijd spraken sommige leerkrachten wel jouw taal met jou, vooral als zij zelf uit dat gebied kwamen.
Snapt u? Dus ik kon de taal niet praten. En je zit daar met andere leerlingen die wel de taalmachtig zijn en die allemaal Nederlands praten. Een van die dingen die ik me nog heel goed kan heugen is dat ik de eerste keer dat ik naar het toilet wilde gaan, ik niet wist hoe ik de juffrouw moest vragen. Ik wist het wel, mijn moeder had me geleerd, maar je weet, als je nooit die taal hebt gesproken, echt, is het een uitdaging om op te staan en de leerkracht te vragen om naar het toilet te gaan. Ja. Een ander ding was, een jongen naast mij pikte alles van me. Hij pakte mijn pen, mijn schriften. En ik wist niet hoe ik het aan de leerkracht moest vertellen, dat die jongen al mijn spullen afpakte. Dus dat waren die dingen. Maar door veel te lezen ben ik wel heel snel de taal machtig geworden. Oké, super. Ja. En waar heb je je juridische opleiding gevolgd? Dus na de lagere school heb ik de MULO-school gedaan, daarna de middelbare school en later heb ik me ingeschreven op de universiteit hier in Suriname. Daar heb ik mijn bacheloropleiding afgerond. Daarna ben ik op IOL geweest om Nederlands te doen, omdat ik, je weet in het leven soms zeggen we altijd, je moet een plan B hebben, dus voor alle zekerheid heb ik dan toch wel Nederlands gedaan op IOL. Nou, ik zit met mond vol tanden naar u te luisteren hier. En ik hang bijna aan uw lippen, net als toen ik u live heb gezien voor het eerst. En het geeft me kippenvel om te mogen zeggen, applaus. En dat wij onze mensen in beeld brengen die niet achter de geranium moeten verschuilen, want we hebben heel veel talent in huis. Dus we hebben geschoolde mensen, want het lijkt alsof die mensen van ons niet gezien worden. En mensen weten niet waar ze zijn. En ik heb u gevolgd en ik zei van nee, deze mevrouw heeft mij getriggerd met een like. Eerst was het met een, jullie mogen de haartjes geven, want ze verdient het. Want het is onze jonge Surinaamse vrouw. En ik had die op TikTok gezien. En u had iets gezegd over, NPS heeft niets gedaan voor het binnenland. Maar daar komen we straks op. Terwijl de haartjes jou toekomen, ik kan ze niet nemen, de haartjes komen jou toe. En dat vind ik heel mooi, dat mensen u, net als mij, ook waarderen. En een Surinamer als ons maakt niet uit voor etniciteit. En dat wij u enorm waarderen. Thank you. Ik ben ook dankbaar hoor. Ik ben heel erg dankbaar. Ja. Hartelijk dank. En ook voor al die mensen daar, ik wil ze ook allemaal bedanken. Oké. De haartjes die vliegen gewoon binnen. Power, take you big up. Zijn allemaal lief, het is liefdevol. En zo wil ik dat wij onze mensen moeten dragen. En dat we onze mensen moeten eren. Zij het de ABAP'er, we zijn Surinamers, we zijn geen ABAP'ers, we zijn geen BEP'ers, maar we zijn geen NDP'ers, maar we zijn Surinamers. Maar wij dragen iets naar een partij toe waar wij denken dat we daar onze steun aan onze Surinaamse burgers kunnen geven en van daaruit het werk kunnen voortzetten en onze Surinamers kunnen bedienen. Zo is dat. Waarom kiest u voor de BEP en niet voor de NPS en niet voor de ABAP en niet voor de NDP? Dat is mijn eerste vraag. Waarom ik voor de BEP heb gekozen? Ja. Laat me zeggen, mijn mensen waren allemaal van de NPS. Allereerst, laat me zeggen, net wat u zegt, ik ben een Maron vrouw. Ja. Ik ben op de eerste plaats een Surinaamse vrouw. Maar u weet, wij komen allemaal vanuit een bepaald gebied van Suriname. En dat kun je niet loslaten. Maar we zijn allemaal Surinamers. En je hart gaat op de eerste plaats uit naar Suriname. Je wil dat Suriname vooruit moet gaan. Maar natuurlijk kijk je naar van waar je komt. Vanuit welk gebied je komt van Suriname. En je ziet dat dat gebied al jaren achter is.
Toch? En je zou graag terug willen gaan, je wil je kinderen naar daar brengen, je zou je kinderen ook in dat gebied willen opvoeden, maar vanwege die achterstand kan dat niet. En als je denkt van, ik wil een bijdrage leveren, zodat heel Suriname, niet alleen een deel, maar heel Suriname vooruit kan gaan. Je kent de uitdagingen van dat gebied. Je weet wat die mensen allemaal meemaken. Dan ga je, wanneer je praat, ga je natuurlijk dan praten over dat gebied. Maar het gaat om heel Suriname. Oké. Mijn mensen hebben altijd voor de NPS gestemd. Oh ja, dit wilde ik ook nog zeggen. Ik ben niet tegen niemand, tegen geen enkele politieke partij. En ieder heeft bepaalde inzichten, bepaalde zienswijzen hoe Suriname vooruit moet gaan. Toch? En zo is het ook bij mij. Ik heb ook bepaalde denkwijzen hoe ik denk dat dit land vooruit moet gaan. Maar uiteindelijk zullen we allemaal met elkaar van gedachten moeten wisselen. En tot een punt komen waar we zeggen, dit is wat we willen voor Suriname. Laat me gaan naar die vraag. Ja. Mijn mensen, toen ik opgroeide in het binnenland, waren mijn mensen echte NPS'ers. Ik ben met NPS'ers, met de NPS opgebracht. Hier in de stad aangekomen waren mijn mensen echte NPS'ers. Mijn mensen hier in de stad waren ook gewoon echte NPS'ers. En ze praten altijd over die ene pengel die al lang overleden is. Die man heeft ze bij de NPS gehouden. Ja. Ja. Maar toevallig toen ik moest stemmen voor de eerste keer, was de A-combinatie in het leven geroepen. Ja. Toch? En zij spraken over de ontwikkeling van het binnenland. In die periode waren mijn oma's en opa's nog bij de NPS. Maar wij jongere mensen waren bij de A-combinatie. Dat was de combinatie waarin je de ABOP had, BEP en nog een partij, dat is zeker, die nu eigenlijk bij de ABOP is. Ja? En heel wat mensen in de stad, Bosland-Kiriolen in de stad, hebben toen op deze combinatie gestemd. Omdat we die echte ontwikkeling wilden voor het binnenland. En ze hebben ook het een en ander gedaan nog in die periode. Politiek was ook niet wat het vandaag de dag is. Het was anders als je mij vraagt. Dus ze hebben het een en ander gedaan met die 5 zetels. Ik heb nu voor de BEP gekozen, nu dat de combinatie uit elkaar is gegaan, heb ik voor de BEP gekozen, omdat ik me terug kan vinden in de manier hoe die mensen bij de BEP zich gedragen en ook de ideologie van de partij. Ook het feit dat je niet één voorzitter hebt die alles bepaalt, maar dat je een bestuur hebt, dat je nog een zegje kan doen, dat jouw mening nog gerespecteerd wordt in die partij. Dat heeft me getriggerd om eerder voor die partij te kiezen. Oké. Ja. En maar u heeft gezegd, uw ouders hebben voor de NPS gestemd en jullie als jongeren zijn gegaan naar de A-combinatie. Maar waarom hebben jullie niet de voetsporen van jullie ouders gevolgd? Want dat gaat normaliter zo in een Surinaams gezin. Waar mijn moeder is, daar is mijn vader. Is er een mindshift geweest? Maar wat is er eigenlijk gebeurd? Als mensen die me kennen weten, ik luister graag naar mijn ouders, naar oudere mensen. Ja. Maar je groeit op, je kijkt ook naar je omgeving. Je hoort die dingen, je ziet die dingen. Je bent hier in Paramaribo, je gaat met vakantie naar het binnenland. Je ziet de ontwikkelingen in het binnenland. Je ziet hoe het binnenland eigenlijk achteruit gaat in de jaren. Door de jaren heen. Je ziet dat er bijna, die ontwikkeling komt maar niet op gang. Anders was ik nooit naar de stad gekomen voor onderwijs op de lagere school. Ik zou pas naar de stad komen wanneer ik 12, 13 was. Dan kwam ik voor de MULO-school waarschijnlijk. Maar door die hele situatie moest ik noodgedwongen naar de stad komen, waar ik niet meer met mijn ouders kon wonen. En dat is iets wat we soms onderschatten. Ja? Je bent heel jong, je groeit op met je ouders en op een gegeven moment, je bent nog zo jong, je hebt ze nog nodig, maar je moet weg. Als je 18 bent, 19, 20, mag je weg van je ouders. Meestal wil je tegen die leeftijd, in die leeftijdsklasse ook
Ook los van, even weg van je ouders, omdat je denkt dat je groot bent. Je bent nog niet groot, maar je denkt dat je groot bent. Maar als je 10 bent, als je 11 bent, 12, 13, misschien wil je wel gaan, maar je hebt ze nog nodig. En als je bij andere mensen gaat wonen, dan zie je die uitdagingen ook. Toch? En dat wil je dan niet voor die anderen die nog daar zijn. Je wil iets anders voor ze. Je wil dat het echte onderwijs, echt met goede kwaliteit, weet u, in het binnenland moet zijn voor die kinderen die nog daar zijn. Je wil dat je daar gaat en je hoeft je niet met krattenwater naar daar te gaan. Je wil dat je daar gaat en je hebt elektriciteit in huis. Je kan s'avonds gewoon in het dorp wandelen. Als je niet daar gaat, moet ik met flashlight, s'avonds moet ik met krattenwater gaan. Toch? Dus al deze dingen zie je en je wil verandering hierin brengen. En als je nagaat, als je de geschiedenis nagaat, dan merk je dat al die jaren ons niet vooruit hebben gebracht. Al die jaren hebben we gestemd, hebben mijn voorouders, mijn ouders gestemd, maar die echte ontwikkeling, die randvoorwaarden die nodig zijn om het binnenland tot ontwikkeling te brengen, die ontbreken nog altijd. En als andere mensen opstaan die de situatie in dat gebied kennen, die ook uit dat gebied komen, dan zeg je, laat me hier proberen. Nog iets. Ik groeide op, ik volgde de discussies in het parlement. Ja. Ik heb nooit een minister gezien van Bosland-Krielse afkomst, terwijl onze mensen altijd hebben gestemd, terwijl ze aangesloten waren bij politieke partijen. Ik heb nooit eentje gezien tot 2005 toen de accommodatie aan de macht kwam. Snapt u? En we zijn in Suriname, we zijn met verschillende mensen hier. En het is goed als elk kind kan opkijken naar een voorbeeldfiguur uit jouw directe omgeving. Ja. Iemand met wie jij je direct kan identificeren. We zijn allemaal Surinamers, maar het is goed als een Indiaans kind een Indiaanse minister kan zien. Als een Indiaans kind een Indiaanse directeur ergens kan zien. Maar je kijkt rond en dan lijkt het alsof Marons domme mensen zijn, want geen van ze komen daar. Klopt. En dat heeft een heleboel van deze mensen getriggerd om te zeggen, we kiezen voor leiders, toch, met wie we ons toch een beetje kan identificeren. Die onze taal spreken, die de uitdagingen in het binnenland kennen, die onze situatie daar kennen, die de situaties ook zelf hebben meegemaakt. Maar wil je maar zeggen dat de regering die nu aan de macht zit, ABOP en VAP, dat het mislukkelingen zijn? Of, want we hebben ministers daar, ook vanuit, we hebben een parlementvoorzitter, Marinus B. We hebben een canapé, maar dan geven ze ons een trap na, als ik het zo moet zien. Dus het is niet beledigend naar het binnenland toe, maar we zijn Surinamers, maar ze geven ons een trap na. Betekent dat ze niet loyaal zijn naar hun mensen? Op de eerste plaats, toen ik daarnet sprak ik over de periode 2005. Ja. Nu zijn we in 2024. We hebben gestemd in 2020. Dus vanaf 2005 hebben we die situatie niet meer, toch? Ja. We hebben nu Maron minister gekend, zoveel al vanaf 2005. We hebben directeuren, nu hebben we zelf een voorzitter van het parlement die van Bosland-Krielse afkomst is en een vicepresident. Dus die situatie hebben we nu niet meer. Toch? Wat nu gebeurt, is dat, ik weet eigenlijk niet hoe ik het moet zeggen. Ik denk dat we als land heel ver zijn gevallen. Ik denk dat we als land heel erg achteruit zijn gegaan in normen en waarden. Want ik weet het niet. Ik heb vanaf ik hier in de stad ben en vanaf ik een beetje Nederlands kon begrijpen, heb ik altijd de politiek gevolgd. Misschien begreep ik niet alles, maar langzamerhand ben ik veel meer gaan begrijpen. En deze situatie heb ik nooit meegemaakt. Deze situatie wat we nu meemaken, het lijkt alsof iedereen in de top
van het land vergeten zijn waarvoor ze daar zijn. Het lijkt alsof ze allemaal harteloos zijn. Deze situatie hebben we nog nooit, ik althans, ik heb het nog nooit gezien. Ik vraag me keer op keer af waarom de Surinamers die we aan de macht zitten, waarom deze Surinamers die nu aan de macht zijn vooral, waarom houden die mensen niet van Suriname? We rennen naar Dubai om te zeggen we gaan daar investeren. Maar waarom maken we ons eigen land niet tot een eigen Dubai waar mensen willen komen? We hebben zoveel rijkdom hier. Dus wat hij daar zegt over de mensen uit het binnenland die nu ook in de top van het land zitten. Ik heb er geen woorden voor. Ik weet wat ik moet zeggen. Maar het is erg. Nou, ik snap u. Ik zou ook niet weten wat ik zou moeten zeggen. Ik dacht, nou, ik stel die vraag maar even, hij zit ook eruit. Maar u had gereageerd op een voice over dat NPS heel veel voor het binnenland had gedaan. Maar u komt uit het binnenland. Wat heeft u gezien dat de NPS voor het binnenland heeft gedaan? Want u gaat de politiek in. En als u de politiek in gaat, dan zijn dit de vragen die ook de mensen die met u meekomen, wel naar u luisteren. Om hun misschien te kunnen overtuigen op waarheid van wat hebben ze gedaan en wat hebben ze niet gedaan. Dus u had er tegen gesproken en daarom stel ik u die vraag weer van wat heeft u gezien dat NPS niet zou hebben gedaan in uw ogen als Surinaamse burger? Ik heb het ook in een live gezegd. NPS heeft stabilisatie, heeft onze economie gestabiliseerd. Daar ben ik helemaal eens. Ze hebben ervoor gezorgd dat we van tijd tot tijd toch wel onderwijs konden genieten. Toch? Op een laag pitje. Ze hebben ervoor gezorgd dat we een beetje gezondheidszorg hebben. Ik heb nooit een dokter gezien in het binnenland. Maar de medische zending die is er altijd geweest in het binnenland. Dus ik zeg, NPS heeft gedaan. Ze hebben net gedaan dat we konden overleven. Misschien is dat wat ze konden doen. Ik weet het niet. Toch? Maar die echte ontwikkeling, wat ik denk dat nodig is toch, om het binnenland uit de situatie te halen waarin het nu zit, hebben ze nagelaten om op gang te brengen. We kunnen niet anno 2024 nog praten over een deel van Suriname dat nog in het donker is. Als we kijken naar Afobakadam, dan weten we dat mensen hun leefgemeenschappen hebben opgeofferd dat heel Suriname van elektriciteit kan genieten. Al was dat niet de bedoeling in het begin. Maar waarom hebben we als Surinamers nagelaten om juist die mensen daar, toch, die mensen in dat gebied, in het donker te laten? Hoe kan het dat je stroom, ik weet niet hoe dit alles eraan toe gaat, maar ik zie dat als ik ben een paar keren naar Nikeri geweest, ik zie stroom daar. Hoe kan het dan dat die mensen op Achoni, die juist dichter bij de Afobakadam ligt, geen stroom hebben? Hoe kan dat? Hoe verklaren we dat? Diezelfde mensen daar op Achoni en omgeving, die hebben hun leefgemeenschappen opgeofferd. Niet met hun eigen wil, het is eigenlijk een dwang geweest, maar hoe je draait of keert, ze hebben hun leefgemeenschappen, hun betrouwbare leefomgeving moeten opofferen, zodat wij vandaag de dag in de stad van elektriciteit kunnen genieten, eenmaal 24 uur. En juist die mensen daar moeten dat nog altijd ontberen. Hoe verklaren we dat? Klopt. Ik zie het als een stukje discriminatie naar die mensen toe. Ik weet niet of het waar is. Ik weet niet of het zo is. Ik ben met u eens. Men zegt, wil je mensen dom houden? Geef ze geen onderwijs. Geef ze geen elektriciteit. Dan huppelen ze achter jou als lammetjes achter je aan. Maar ik heb even gekeken naar, ik weet niet, u gaat de politiek in. Ik neem aan dat u heel veel van de discussies volgt op DTV, op Limbo, op de radio, ABC. En ik weet niet als u de laatste interview van meneer Rusland had gehoord. Ik heb van gehoord, maar ik heb het zelf niet kunnen volgen.
tot de dag van vandaag. niet Ik ga het wel opzoeken. Je moet het wel opzoeken. Je moet up-to-date blijven. Omdat Klopt. ik ben up-to-date. Ik ben helemaal Heb ik up-to-date. Ja, ik slaap als het ware met Suriname onder mijn kussen en ik word er gelijk mee wakker. Maar goed, als we praten over ontsluiting van het binnenland. Is het binnenland ontsloten tot de dag van vandaag, zoals men zegt? Deels wel, maar deels niet. Het verre binnenland is nog niet ontsloten. Dus we hebben nog genoeg werk in wat je zei. ADO 2024 leeft nog Suriname in het binnenland, mensen in het achterland nog steeds onder de, ik zeg het zo, onder curatele van de regering. Om de mensen achter hun te krijgen om voor hun te stemmen. En elk jaar, of om de 5 jaar, of om de 10 jaar, krijgen ze een beetje. En dat is wat ik zie. Ja. Ik vind het heel erg dat mensen... Wat zeg je? Nee, ik zeg dat beetje is niet echt om die mensen te ontwikkelen, maar gewoon om ze op een bepaalde pijl te houden. Dat beetje wat ze krijgen is niet om ze te ontwikkelen. Anno 2024. Ik ben in februari naar het binnenland geweest. Toen ik daar was, is die Mulo school op Stoelmanseiland gesloten, omdat er geen water is. Die scholen in het binnenland starten meestal niet op 1 oktober. En dan heb je nog dat ze door het schooljaar heen constant sluiten en open gaan, sluiten en open gaan. Ik heb ook een situatie daar aangetroffen waarbij leerlingen, sommigen gaan 2 keer per week naar school, de volgende week gaan ze 3 keer per week naar school, de volgende week weer 2 keer naar school, omdat ze niet genoeg leerkrachten hebben. Dat is niet de situatie wat we in Paramaribo hebben, toch? Dat krijg je elke keer weer, dat de slagingspercentage in het binnenland heel laag zijn. Dat is niet goed. Dat is totaal niet goed. En dan vergelijk je dat deel van waar ik vandaan kom, is dicht bij de Franse kant. En wanneer je die vergelijking maakt met de Franse kant, toen ik bijkans 30 jaar vandaar vertrok, was Stoelmanseiland de plek waar het drugs bezocht werd in het binnenland. Als het ging om medische dingen, toch? Als het ging om onderwijs. Nu, na 30 jaar, is het juist zodanig achteruit gegaan dat het op een ik weet niet, Ageswan Broko Pranasi. De Franse kant die toen een dorp was, is nu uitgegroeid tot een stad. Oké. Nou, dat is waar. Ik heb gezien, ik ben daar geweest. En ik heb het ook gezien. Het is uitgegroeid tot een stad. Maar die mensen leven ook nog heel erg primitief. En ik vind het een beetje schandelijk voor onze burgers. Dat we zo moeten leven waarvan we een prachtig land hebben. En dat we moeten voor onze politieke leiders, moet ik zo zeggen. En dat we naar het buitenland moeten vertrekken. En dat we onze vertrouwde plek, wat je eerder gaf, moeten verlaten. Om eigenlijk naar een andere streek te gaan, om daar te gaan wonen. En dat is een kwalijke zaak. Maar tussendoor heb ik een hele mooie steekvraag voor jou. Je bent bereid om de politiek in te gaan, maar weet je dat het heel zwaar is? Dat je veel van huis gaat zijn? Dus over al die dingen, daar zit ik dagelijks na te denken. En te plannen. Ja? Bent u van bewust dat als u gekozen zou worden door de Surinaamse samenleving, dat u de gewenste dingen zal gaan doen wat eigenlijk in uw macht is om de beweging en de ontwikkeling daadwerkelijk te brengen naar het binnenland? Zou u daarvoor sterk willen maken? Dus over al die dingen daar, net wat u zegt, u gaat slapen met Suriname en u staat op met Suriname. Precies zo. Ga ik ook slapen met Suriname en sta ik op met Suriname. Het is voor mij op dit moment heel hard
om te werken zelf, omdat ik constant aan de ontwikkeling van dit land denk. Zo. Ik wilde zelf een studie doen, maar ik denk dat ik het voorlopig laat, want ik wil me focussen. Ik heb gezegd, ik wil me 100% focussen op de politiek op dit moment. Daarna kunnen we kijken. Dus ik ben me van bewust dat het een hele zware taak is. Dus wat ik nu kan doen met mijn gezin, doe ik met mijn gezin, zodat ik straks geen spijt daarvan heb. Ja. Ja, want die krijg je niet terug. Maar bent u al in gesprek met uw gezin om uw gezin op te vertellen van als ik daar binnenkom, dat ik jullie ga verwaarlozen? Ja, ik heb ze uitgelegd en ik heb mezelf ook voorbereid en ik heb ze ook voorbereid daarop. Laat maar zeggen, ik bereid ze voor daarop. Oké, want u bent vaak van huis, hè? Dus dan weet u van, moet ik een nanny hebben? Of hoe moet ik het doen? Maar ik hoop dat u daarover gaat nadenken. Ik wens je heel veel succes daarmee, maar we zijn nog niet klaar. U heeft in principe niet gezegd waarom u niet voor de APO gaat stemmen. Gaat werken. Eigenlijk, de eerste politieke partij waarvoor ik had gekozen, na de val van een combinatie, zou de ABOP zijn. Toch? Maar vanwege de leiderschapsstijl van de voorzitter. Ik wil ook zeggenschap hebben. Ik heb ook graag dat mijn mening ook telt. Toch? Vandaar dat ik voor de BEP heb gekozen. Ik wil niet dat we die mensen voor de gek moeten houden. Ik wil niet dat die mensen op de laag moeten zijn. Daarom heb ik voor de BEP gekozen. Ik wil dat we die mensen juist sterk moeten maken, zodat we sterke gezinnen hebben die voor zichzelf kunnen zorgen. Ik zie niet graag dat mensen 's morgens opstaan om te gaan bedelen. Ik heb vandaag nog hierover gesproken en ja, sommige mensen waren boos op me, want ze vinden mensen gaan bedelen omdat ze soms niet omdat ze soms geen andere keuze hebben. Dat klopt. Ik weet dat er mensen zijn die het moeilijk hebben op dit moment. Ik vind het niet erg als je vraagt als je het moeilijk hebt. Maar sommige mensen hebben het niet eens moeilijk. Maar omdat dat een soort cultuur aan het worden is, gaan ze gewoon ergens, omdat ze verwachten dat er met geld gegooid zal worden en dat ze misschien nog die 100 of 500 kunnen oprapen. Dat is toch niet goed?